En we hebben gezien dat de Maas best hoog staat, hè? Dus ja, de lui hoeven geen angst te hebben. We hebben diploma A en B. Het gaat niet meer zo snel. Het gaat niet meer zo snel. Met zwemmen. Dat is een beetje zo, maar ja, vroeger bij de Maas, bij Baywatch was dat ook in slow motion, hè. En veel zien ook in slow motion. En veel zien de Maaswatch. Maar ja, dat is wel een voordeel hè. Met zo'n batterij blijft ze drieven. Even gewoon drieven, ja. Ideaal, ideaal. Ja, we hebben er geen last van. En dit is voor de lui, daar kunnen ze zich aan vasthouden. Ja. Ik vind dat ze snel terug, ja. We hebben juist alleen gered. Ja, oude Maas. Die heb je bij eerder het roetje vis. Ja, zo gaat. Ja, ja. Wel, Precies het geliefd, precies het geliefd. Oh, heerlijk, ja. Nou, doe ik werk. Ga er maar bij de Maas staan.